In een uitverkochte zaal 7 vond zaterdag de eerste editie van de 80s en 90s Reliving the Past plaats. Tussen 8 en half 2 kon er gefeest worden op de door zelf aangevraagde plaatsen en de verlichte dansvloer. We herbeleven de jaren 80 en de jaren 90. Een beetje in de motto zoals het toen was. Helemaal terug kan natuurlijk niet, maar daar hebben we te meer moderne technieken voor. Maar eigenlijk is de bedoeling dat mensen weer lekker kunnen gaan swingen op de nummers waar ze vroeger ook maar swingen waren. Het heet Reliving the Past eigenlijk omdat ik een beetje, ik mis bepaalde dingen bij die grotere feesten en ik wilde het wat kleinschaliger houden. Max 500, 600 man en niet meer. En een beetje terughalen wat vroeger ook zo was. Gewoon simpelweg een liedje aanvragen bij de DJ. Het zijn van de simpele dingen. Als je duizenden mensen op gaat dat simpelweg niet. En dat kan hier wel en dat kon vroeger ook. Dus ja, ik mis het eerlijk gezegd wel. Maar ik kan nu lekker mooi de schade inhalen af en toe. Er werd met volle teugen genoten door de feestgangers. Nou, we hadden er gewoon heel veel zin in een 80s, 90s party. En ik werk ook hier bij Asteria. Dus ik dacht, ik neem al mijn vriendinnen mee van vroeger. En met Saskia ben ik al heel lang vriendin. Dus ik dacht, we gaan lekker gewoon net als vroeger lekker een avondje dansen. Het is geweldig, het is feest. En eindelijk mogen wij weer een keertje dansen. Dat missen wij. Wij missen echt een avondje dansen. We beginnen gewoon om 8:30. En dat is echt geweldig. Want meestal gaan ze echt heel laat. Wij willen om 8:30 beginnen en willen om 2 uur naar huis. En dan sta je hier en dan gaat de disco los. Hoe voel je je? Oh, heerlijk, lekker swingen. Dan kunnen we verder nergens meer. Dus waar komen wij hier voor? Wij komen op te swingen. Nou, bij sommige nummers zijn we echt helemaal uit ons dak, zeg maar. En sommige nummers hebben we ook echt zoiets. Oké, was dat toen, weet je wel. Net dat hakken en zo hadden we net, dat we dachten, oké, hakken is niet helemaal ons ding. Maar voor andere nummers vinden we wel gezellig. Nou, ik denk elke keer als wij gaan stappen, dat er wel een keer een dansje aan te pas komt. Dus wat dat betreft, dansen is wel echt een onderdeel van het uitgaan, denk ik. Jij bent een favoriet nummer dat je zeker wil horen vanavond? Nou, ik heb wel heel veel favoriete nummers, zeg maar. En wij zijn echt van vroeger uit wel een beetje gewend om de dansjes die je vroeger op een nummer had, daar echt mee te dansen. Maar om daar één bepaald nummer te noemen, dat hebben we niet echt. Maar we dansen eigenlijk gewoon overal op. Nog steeds hoor, nog steeds. Ja, wat was dat? Desiree Manders uit de Meertrek. Toen worden ze onder popvloer. Nou, echt favoriete nummers heb ik eigenlijk niet. Ik vind het wel echt heel erg leuk om echt op een up-tempo wel te lekker mee te kunnen dansen. Hebben jullie zoiets van, dat moeten we vaker doen? Zeker, want wanneer kunnen we nou nog swingen? Nooit, nergens. De filosofie is eigenlijk 1 keer in de 2 jaar, want dan blijft het ook interessant voor het publiek om terug te komen. Dus we wachten heel even de reacties af van het publiek en van de mensen van het hotel hier. Maar daar moet ik overigens wel bij zeggen, niet om reclame te maken, maar geweldig hoe we hier ontvangen zijn. En dat wil ik toch even vermeld hebben in ieder geval.